Sneun 8 oktober wie het Safir, de 38e editie van Taptoeliaut. En voor Elsenien die van toeten nog blazen wit, gelukkig wienen wij erbij. In deze uitsturing laten we jou de hichtepunten zien, want naast nationale en internationale acts dient er dit hier ook weer een paar Frieske korpsen mee. Eén daarvan is zelfs een jeugdkorps, Jong Advendo iets Snits. Wij volgen fjouwe band van dit grootste korps van Nederland bij Taptoeliaut, dat dit hier als thema In the Air had. Haast meer oer hoe het rond taggie daar in het WTC, maar eerst even nog even waarom in de tijd. Na de dag voor de Taptoe 2011 om correct te wijzen. Want in deze sporthal in Snits worden er namelijk de laatste repetities die voor Taptoe troch de band van Jong Advendo. Het is voor haar de eerste keer dat ze op de Taptoeliaut spelen en dat is vanzelfs spannend. Ik ben Charissa Dijk, ik ben 13 jaar en ik zit op Advendo. Ik ben Mariel van Langius, ik ben 13 en ik zit ook op Advendo. Ik ben majorette bij Advendo. Hetzelfde. Nou, dan zit je met de vlag en met de rijfel. En dan zit je dandje voor het korps eigenlijk. Ik zit er kort bij. En die dingen ben ik gewoon grutter als Jim. Ja, beetje wel, ja. Kun je eens vooruit hoe dat dan nu zit als dat oefenst? Nou, dan doe je eerst zo. En dan draai je ellebogen om. En dan pak je hem gewoon over. Nou, ik oefen best wel vaak. En ja, elke woensdagavond. Dan hebben we ook les en dan oefenen we het ook wel. Ik oefen wel bijna elke dag achter in mijn tuin. En ook woensdag hebben we ook les. Meestal hebben we op donderdag showrepetitie. Zoals zometeen. Jong Advendo bestaat net alleen nog uit showgirls, liek als Marilva en Charissa. Het korps had vanzelfs ook jonge muzikanten, zoals deze twee. Ik ben Maurice, ik ben 12 jaar, ik kom uit Sneek. En mijn hobby's zijn dus Jong Advendo en ik speel graag trommel. Ik vind Advendo gewoon superleuk en gezellig. Ik ben Nienke Teerenstra, ik ben ook 12 jaar en ik vind Advendo ook heel leuk. Ik ben nu nog op snare drum aan de gang, maar dit is een diepdrum. Die is wat ietsje groter. Die klinkt ook wat doffer en wat lager dan de snare. Want die klinkt wat hoger, want die is ook kleiner. Ik speel trompet, nu nog tweede stem. Ik ga in de nieuwsshow eerste stem spelen. En dat is weer iets hoger dan de tweede stem. Nou, ik zit er al 6 jaar bij. Ik begin straks aan mijn 7e jaar, dus ja, dat is toch best wel lang. Ik begin aan mijn 6e jaar. Hoe oefent dit nou om dit zo goed van elkaar te krijgen? Nou, heel veel oefenen. Wij oefenen, allemaal oefenen minstens of gemiddeld 3 keer per week. En vrijdag, zoals vandaag, gaan we straks ook naar de hal. En dan doen we met alle jongens en meiden doen we de show. Rechts, om. Oké, nou, welkom allemaal. Laatste repetitie voor Taptoe Leeuwarden. We gaan het komende uur eventjes echt fanatiek er tegenaan. Dat betekent dus voetjes omhoog, handjes strak. Muzikaliteit, wat we gisteravond hebben afgesproken. Ja, ik wil het allemaal even zien vanavond. We gaan gelijk beginnen. Op mars. 1, 2, 3 en... Onze instructeurs die zeggen meestal van tevoren, jongens, nou meteen aan de bak, want met Taptoe Leeuwarden kan het ook maar 1 keer. En dan doen we 1 keer ons best. En waarvan de instructeurs zeggen van dat gaat nog niet helemaal goed, dan doen we dat meestal nog een keer. En aan het eind, dat is meestal rond 8:45, dan doen we de show nog helemaal. En dan gaat die meestal helemaal goed en dan moet het lukken. En morgen wordt het extra leuk, want dan is voor een paar is het dan het laatste optreden bij Jong Advendo. Ja, ik denk altijd met zo'n slechte repetitie is een goede uitvoering. Dus, De hoofdstad een slechte repetitie, jongen. ja, eigenlijk wel. Want de tweede dag of die dag daarna gaat het meestal beter. Maar ik heb er zin in. Gaat het hartstikke wel goed? Want er komen een paar duizend meisjes morgen. Ja, nou, gaat vast wel goed komen. Dus ik nerveus? Nee.
Ik heb vaker een taptoe gedaan. Er zijn alleen meer mensen. Door beheerst het trucje wel of zo. Ja. Ik kan het, durf ik ook wel. Ik heb vaker aan een taptoe meegedaan. Jong Advendo dus. Maar we waarom naar het WTC. Intussen is de taptoe begonnen en maakt dadelijk de van Limburg stierenband haar een show dwaan. In de coulissen is dit korps uit Weesp haar aan het tarrieden. Want ze hebben iets bijzonders betocht voor haar een act. Er is iets geheimzinnigs aan de hand met jullie show vanavond, of niet? Nou, een beetje ja. Normaal gesproken dan lopen we onze show zoals we gewoon doen, zeg maar. En dan hebben we ook slopkousen om onze schoenen heen. En slopkousen zijn witte leren kappen over je schoenen heen. Maar dat hebben we dus dit keer niet. We hebben nu lampjes. Kijk, je drukt gewoon op het knopje. Dan begint het te knipperen. En wij denken, als je dat met het hele korps doet, dat het gewoon echt geweldig staat. Ze zijn nog speciaal voor ons vorige week uit China gekomen. Dus we zijn er wel uniek mee. Kon je de handleiding wel lezen dan? Nou, het was niet zo moeilijk. Dat sprak voor zich. Ben je als korps altijd bezig om jezelf een beetje te onderscheiden dan? Dat proberen we wel, ja. Ja, we willen niet echt met de flow meegaan. Altijd een beetje iets anders. Onze show is ook heel artistiek, om eerlijk te zijn. En wat voor gekke fratsen hebben jullie nog meer uitgehaald dan? Nou, gekke fratsen. Nou, niet zoveel. Maar we hebben bijvoorbeeld een danspaar in onze show. Dat is ook wel bijzonder, zie je ook niet zo vaak. Hoe staat de taptoe van Leeuwarden bekend? Ja, dat is eigenlijk de taptoe van Nederland. Hè. Taptoe Leeuwarden wint ook vaak de prijs van beste taptoe van Nederland. En dus toen de jongelui bij ons hoorden van we staan op Taptoe Leeuwarden, ja, dat vonden ze helemaal fantastisch natuurlijk. Dus dat is iets, dan heb je het gemaakt, zeg maar. Zeg, je staat te popelen. Ja. Ik zou zeggen, succes. Dankjewel. En we zullen het zo meteen wel even zien. Ja, oké. Goed, dankjewel hè. Oké, tot ziens. Speciaal dit hier is ook de acrobatische act van Hanka Venselaar. De organisatie helpt deze Europese kampioen peeldoensje naar Ljouwert om er een bijzondere jong van te maken. Ze docht dit met Jelger Postma. Braasband de Bazijn uit Oentjerk zorgt voor de muzikale begeleiding.
Jong Advendo zit intussen al in de coulissen en is benijkleer voor haar show. Kijk, het is mooi dat het licht voor de camera is. We gaan ons zo meteen opstellen. En dan gaan we wachten tot we aan de beurt zijn. Dan moeten we ons goed concentreren en gewoon plezier hebben en goed ons best doen. De ene is heel stil, die concentreert zich echt op de show. En de andere die is wat relaxter daarin en die gaat gewoon een beetje praten met zijn buurman. Wiebo Kooi is jeugdcoördinator van dit grootste jeugdkorps van Nederland. Jong Advendo het band van 12 tot 16 hier. Zodra ze 16 binnen, dan gaan ze naar Advendo, naar het seniorenkorps. En die hebben dus aan een leeftijd van 16 tot en mij, hoe ooit je willen worden bij Advendo. Als je ziet naar de jeugdorkesten in Nederland, dan doen ze met de top van de jeugdorkesten mee. Ze hebben 6 keer het festival in Vlissingen achter elkaar doen. Dus ja, dat zei het wel wat over het niveau. En gelukkig kunnen we dat nog steeds volhouden met zo'n groep van op dit moment 66 band. Ja. Maar hoe haast hij iets vol? Ja, ik denk een hele gedreven vereniging met gedreven instructeurs, vrijwilligers, alle mensen die eromheen herinneren, die alle ziel en zaligheid in het korps gooien. En dan bloedt de hele club bloedt daar ik toch motiveert. En dus maar heel veel passie tussen dat. En dat is geweldig om te zien. Plaats rust. Even tjak, hè. Kom op.
Hey Maurice. Nou, hoe gaat het? Het gaat helemaal top. Het gaat helemaal goed. Het ging zo goed, ik had het zelf nog niet verwacht. Maar het is ook wel jammer dat het voorbij is. Waarom dan? Nou ja, het was het laatste optreden met de hele groep, met de oude groep. De boel valt uit mijn koor. Ja, en er komen weer nieuwe bij. Dus het was wel jammer, maar ook wel weer leuk. En alles zwaaien, hasmaatje kist en zelfs het geweer kwam nog op een goede punt in hand te lonen, of? Nou, het viel soms nog wel even. Maar het komt door die lichten daar. Ik vond het goed gaan. Dus geen vlag uit in hand wijglipt? Nou, 1 keertje. Dat besluit van deze uitsturing van de 38e editie van Tap to Ljouwert het eerlijkse optreden van het Ljouwerter Pasveerkorps.